Dit is een simpel switch en dit is een slim stopcontact. Als je de knop inklikt, dan werkt de mixer. Als je hem loslaat, stopt. Als je hem in het houden bent en je drukt op de noodstop, stopt hij ook. Tot ik hem terug losdraait. We hebben ongeveer hetzelfde, maar een extra functie. Het is dezelfde functie, eerst knop induwen, gaat hij aan. En dan laat ik hem los. Dan hebben we hier nog een extra switchknop. Dan in. Dan blijft hij aan. En als je dan de rode knop gaat hij ook uit. Er zijn 2 functies erop. Als je dan die aanhoudt en dan de stopknop erin doet, gaat hij automatisch weer uit. We hebben gebrainstormd over hoe we dit gingen maken. In het begin zijn we op bezoek gegaan bij Centoren waar die leerlingen allemaal konden, bijvoorbeeld die grootte van de knop of zo'n heel grote of een kleinere. En dan hebben we allemaal nagedacht over hoe we het gaan ontwerpen. Ze stelden heel veel vragen, ze wouden weten hoe de leerlingen bewegen, hun beleving, of ze qua motoriek wat ze precies nodig hebben. Soms hebben ze niet genoeg kracht, dus we hebben ook knoppen die makkelijk induwen. Niet van die knoppen die echt harder moeten duwen. Dat is ook wel het grootste probleem dat er was. Voor de rest viel het mee. Ik vond het moeilijkste de code vinden. Het was een behoorlijke uitdaging om te weten wat we nodig hadden. Uiteindelijk is het een vrij simpele code geworden, maar het zoeken zelf was wel een uitdaging. Ik vind Limburgs NAF toch wel leuk, want hier kan je meer creatiever zijn, zo zelf kiezen wat je doet. Dan kun je zelf ideeën creëren in je eigen project en dan ben je vrijer. En dan kun je je eigen project waar je trots op bent maken.